vind ik altijd perfect. Boodschap thuisgebracht, heel snel even wat gegeten en nu... Oké, ik laat deze ruimte normaal niet zien. Dit wordt ook onze werkruimte. Goedemorgen en leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe vlog. Het is dinsdag. Ik heb net al wat strijk gedaan, dus dat ben ik even in de kast aan het hangen. Deze is van Serra, maar ik had twee dingetjes van mezelf. En dan moet ik zo douchen en aankleden. Maar ik doe altijd eerst het liefst huishouden gewoon in mijn pyjama. Dat vind ik altijd lekker en... ook als je aan het schoonmaken bent en maakt jezelf vies, dan moet je toch nog douchen. Dus dat vind ik altijd perfect. Oh, en Serra die heeft eigenlijk echt best wel te veel kleding nu, maar we hadden heel veel gekocht. En ze heeft natuurlijk oudere vriendinnetjes. En toen kreeg ze ook nog kleding van de vriendinnetjes. Dus nu heeft ze zoveel dat ik het eigenlijk bijna niet meer kwijt kan. We moeten deze kast ook binnenkort even uitzoeken, want er zullen ongetwijfeld wel weer... dingen tussen liggen die ze eigenlijk niet meer past. En dan krijgen we er weer wat orde in. Want ik doe het niet zo goed op rommel, zoals iedereen weet. Dus ja. En ze hebben hele leuke kleertjes erbij. Ik weet eigenlijk echt niet wat er wel of niet wegkomt. Dus het gaat echt alweer een grote passessie worden. Ik heb net gedoucht, even mijn haar gewassen. Oh, ik ben wel echt uit het ritme, zeg maar. Ik leef echt raar. Maar goed, even sieraad op, dan ga ik even boodschappen doen met Serra. En ik heb wel eten verzonnen voor vanavond. Maar ik wil ook vanmorgen halen. En ik ben zo koos inspiratieloos. Ik heb gewoon echt geen idee wat ik wil halen. En eigenlijk wil ik het liefst voor morgen en overmorgen. Maar deze, ik vind die oorbellen heel leuk, maar ik heb altijd ruzie met zin om. Dus ik ga even kijken, maar je wil een beetje variatie. Maar het is zo lastig, aangezien we alle drie wel dingen hebben die we dan wel of niet lekker vinden. En we hebben overlap, maar ja, dan kom je dus veel sneller op hetzelfde elke keer. En dat wil ik niet. Ik heb die sieraadjes trouwens weer in van Anna en Nina. Het zijn deze oorbelletjes, maar ik wil eigenlijk, zeg maar, dit middenstukje met dit steentje voor hier ernaast. Maar die was er toen en toen wilde ik hem bestellen en toen was ze uitverkocht. Dus, en dit is dat kettingje erbij. Dat vond ik wel leuk om dat allemaal bij elkaar. En ik heb deze top weer aan, die heb ik echt lang niet aangehad. En ik weet ook niet eens meer waarvan die is. Zat dat ergens in? Ik zou het echt niet meer weten. Zo lang heb ik hem niet aangehad. Hij is van... oh, Gastoes. En broek van Benetton en mijn doenlaarsjes. We gaan boodschappen doen. En ik heb nog steeds geen idee voor morgen en overmorgen. Oh, help me herinneren, Serra. We moeten even een tweede drinkfles voor de konijntjes halen. Nou, omdat ze nu niet tegelijk kunnen drinken. Zo'n kleintje voor Bodhi. Nee, ook gewoon een grote. Dan hebben we er twee. Dan hebben ze altijd genoeg drinken. En ook, we hebben natuurlijk een keer gehad met een drinkfles dat die lek ging. En dan zouden twee konijntjes onder drinken zitten. Het gaat natuurlijk nu ook veel sneller als het water. Dus dat is beter. Dus die moeten we zo even gelijk halen voordat we boodschappen doen. Oké? Okay? Ja. We gaan een fles halen. We zijn het niet vergeten. Er zit er maar eentje nu, hè? Deze is wel groot. Deze is al veel groter dan Bodhi. Kijk, schatten. Ah, ja, die is lief. Hij wordt helemaal bang van je alleen. Kijk, hij wil zich stoppen, maar pas niet. Kijk, daar zit hier ook ja. Nog een klein konijntje. Kijk nou. Hij denkt, ik moet en zal weg. Hij is heel schattig. Kijk, daar zit ook nog een kijk deze dan, hoe lief die bij elkaar liggen. Zie je dat? Ja, ook dat ik... allemaal vriendjes. Oké, maar we moeten een drinkfles. Oh, hier.
Die hebben drinkflessen. Deze is een goede, want Rodi is klein. Ja, maar schat, dat moeten we heel vaak weer bijvullen. Dan zou ik nog liever zeggen, we nemen deze megafles. Nee, deze dan. Dan deze. Zou nee, dan zou ik, nee, die vind ik te klein. Dan had het deze maat gemoeten. Maar doe maar deze, die grote. Dan hebben we gewoon echt heel veel water. Even kijken, zullen we nog iets nemen om te knabbelen? Want ze knabbelen allebei zo graag. Ja, de papegaai. Sam, goed luisteren. Even kijken. Oh, dit is misschien wel. Voor konijntjes ook. Deze. Oh, dan ben jij helemaal op de hoogte. Dit is misschien wel. Nee, ik wil eigenlijk zoiets. Kunnen ze hier nou echt op knabbelen? We moeten echt iets hebben dat ze echt lekker op kunnen knagen. Nou, dit is wel lekker voor ze, maar dat soort dingen hebben. We moeten echt knabbel voor ze hebben. Waar gaan ze echt op willen knabbelen? Even kijken. Kijk, ze laat kijken wat hun graag zou willen. Zoiets, hè? Ja. Zo'n worteltje? Nee, maar dat is ook een andere. Deze. Ja, maar die hebben we gehad. Die Sarah vond deze niks. Ik denk dat deze beter is. Doen we deze wel dit keer? Deze? Of die, wil je die? Ja, oké, dat is ook goed. Boodschap thuisgebracht, heel snel even wat gegeten. En nu gaan we richting mijn moeder. Ik heb spullen die daarheen moeten. Ik heb niks gegeten hoor. Ik heb de trui die ik van mijn broertje had geleend, heb ik aan gedacht. Je hebt wel gegeten, we hebben samen gegeten. Wat hebben we dan gegeten? Rijstwafel met pindakaas. Oh ja, dat is het enige. En even denken, zij had een tweede poster gekregen. Dus even kijken of we de twee naast elkaar, want de poster heeft dus twee kanten. Die hebben bij ons stickers, daarvoor hebben bij ons in de bakjes opa. Ik weet niet of ik dat nou gezegd had. Wij doen altijd maaltijden die we over hebben in vriend voor opa, want die kan niet goed zelfstandig meer koken. Dat, ja, die is al 86. Ja, maar ik ben 6. Wat doet deze auto? Dat is wel grappig. Misschien moet die rijdt half op de stoep, half straat. Keihard. Oké. Maar door artrose in zijn handen. Dus bij mijn moeder gaat als het goed stond donderdag heen. Dus dan geef ik de bakjes vast mee. Gaan wij niet dan? Nee, deze donderdag niet. Ik wil even kijken voor de week erna. Maar daar heb ik het zo met oma over. Ik had nog iets voor oma erin gelopen. Ik weet het niet meer. We hebben in ieder geval alles wel verzameld. En die trui ook gelijk terug naar oma. Ik heb altijd zoiets, als ik iets van iemand leen, wil ik het ook zo snel mogelijk terug. Want ik maak altijd tasjes. En als ik dan dingen van mensen heb, doe ik het allemaal bij elkaar in een tas per persoon. Maar daar heb ik al die tassen staan. Dus die wil ik altijd zo snel mogelijk weer mijn huis uit. Want anders heb je op een gegeven moment echt 80 tassen staan voor allemaal dingen van mensen. Die je voor ze bewaard hebt, of die ze willen, of wat je geleend hebt, of wat ze vergeten zijn. Of noem het maar op. We zijn weer stickers aan het plakken. Wel, Sarah is stickers aan het plakken. En zo'n lijstje maken van wat je dubbel hebt en wat je nodig hebt, hè? Ja. Opperste concentratie. En hij. Nee. Nee. Poging 2. Maak er een spannende sportwedstrijd van. En hij. Nee. Wow. Derde. Anders is het 3 strikes out. Ze wordt een beetje zenuwachtig. En hij ziet! Hey. Dit is trouwens echt zo grappig. Dit hebben we meegenomen. Deze is van mij vroeger. Waar staat de papegaai? Een plaatje zoeken. Kijk, en als. Ja, het lampje brandt. En ze hebben allemaal kaarten. Dit is sport. En dit is. Struisvogel. Menselijk lichaam. En zo heb je allemaal. Oh, je gebruiksaanwijzing, maar het spreekt nog wel voor zich. Historische voertuigen. Tijger. Steden schoon. Leuk. Gerechten. Volkenkunde. Van alles. En dan kan je mee oefenen en leren. Leuk, hè? Koala-beertje. Oeh. Waar is de koala? Ja, hij is wel oud, dus af en toe moet je hem wel een beetje. Ja. Leuk, hè? Oké, ik. Laat deze ruimte normaal niet zien. Dit wordt ook onze werkruimte. Maar
Ik denk, ik laat toch even een stukje zien dat we aan het verbouwen zijn. De hele ruimte is nu gestukt. Het moet nog wel heel erg drogen. Dat kan je ook wel hier gewoon goed op de muur zien. Daar is het nog heel erg nat en dit is al aardig aan het drogen. Deze muur is al een stuk droger. Al zie je nog wel een beetje van die vlekken hier en daar. En daarboven. En dit is later gestukt. Dus hier is het nog veel natter allemaal. Maar goed, so far so good. Er moet nog wel heel veel gebeuren. Maar het begin is er. En het gaat ergens op lijken nu. Dus super fijn. Binnenkort weer uit de rommel. En dan kunnen we dit weer herinrichten. Wij hebben net nog even serie gekeken. En nu is het lekker tijd om te gaan slapen. Dus nog even de vlog afsluiten. Vergeet niet een duimpje omhoog en een leuke reactie achter te laten. En ben je niet geabonneerd, klik even op abonneren hieronder. Dan hoop ik je morgen weer te zien. Doei doei!